Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Als in een meerken liek de haal van Eden, zo deelden wij de nacht vrij van zwilligheden. Wij vrijden zonder grens, toch net een letter. Zoek mij nog een keer om. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Joert werd één gast hier rond de tafel in het Omroep Friesland café. Als er één muziek uitstraalt, dan is het mijn gast Joert wel. Want hij speelt al heel lang de trombone, speelt de gitaar. Maar hij had een muziekskwallen, doet de protten in de studio, doet allerlei mooie producties. En zo kijk ik nog wel even terug in. Hij is ook onderdeel van een verneemde band, de Amsterdam Klezmer Band. En die vieren morgen een jubileum. En ik had door Joop van der Linden. Tjewurg went hij in Greensloon. Maar hij had hele erge Friese roots, zoals hem jaren. Joop, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, bedankt. Welke hoek van Friesland komt er wel? Bakhuizen, Bakhuizen. de Castellon. Ja. Ja, het prachtige Castellon tussen de IJsselmaar en de bosken in. Op, ja, dat kan mooi. Ja, correct. Ja. Wanneer had dat deel van Friesland verlitten om de grote wereld in te stappen? Toen ik 18 weer. Ik wou, ja, Bakhuizen is hartstikke mooi vanzelf. Maar het is wel een lied dwarp. En als het 18 was, dan was het naar de stad. Dat ik dacht, ik ben maar naar het consortium. En hier is toen ik nog de NPA in Jouwert. Maar ik dacht, nou, ik ben maar naar Greens, dan ken ik op een kamer. En dan begint het echte leven. Dat, ja, hoe oud wie ik? Nou, ik wie 18, maar wanneer wie dat? 88, denk ik. Ja. Dus, ja, 88. En toen heb ik altijd in de stad wennen. Consortium daar die in klassiek. Maar toen ben ik op de helte switch naar jazz in Hilversum. Maar ik ben altijd in Greens Wenjemleun. Want nou ja, er is een verschrikkelijk leuke muziek zien daar. Maar alle bandjes en ik zie het in al die bandjes. En er weer elke jongen wat het waren. En ik hier een verschrikkelijk soort vrienden daar. Dit elke ik muzikant weer. Dat, nou ja, heb nou aardig lang in de stad wennen. En toen ik ben hier, toen hoorde ik eigenlijk wel de stad uit. En toen werd het Lutje Gast. Op Greens bij Friesland en Greensloon. Toeval? Toeval, ja. Ja, wij zochten eigenlijk een wenning, maar dat weer net het waan in de stad. Wij zien het niet bij, maar dat weer tussen de junks en de kindermishandeling. En wist vonden dat weer echt verschrikkelijk. Hè? Geen buurt voor de band. Geen buurt voor de band, nee, echt net. Dat toen zochten we wat oors en dat wie in de stad net het waan. En toen stuurde een advertentie in de kranten dat er een huiste hier weer in Lutje Gast. Dat wij erheen. Nou, en dat weer hartstikke mooi, dat weer grut, dat weer rom. En dat weer betaalbaar, dat hebben we toen gekregen. En toen ben ik in Lutje Gast, ik heb er nog nooit van gehoord. Ja. En wij dachten dat is voor een jaar of 2 jaar en het is nu 23 jaar in. En we hebben dat huis uiteindelijk gekocht. En het is weer een supermerk. Hè. En ja, wij wennen eerst in dat wengedeelte van die supermerk. Maar nou, die supermerk is failliet. Toen hebben we het hele pand gekocht. En daar zit nou mijn studio en we zijn nog aan het verbouwen. En, het lijkt erop dat we er net meer fit komen. Nou, zat hij Nou, dat hoeft ik net, nee. Dat wordt geen straf. Dit is geen straf. Nee, het is echt een heel gezellig dorp. En het wel de problemen die alle dorpen hebben, dat alle voorziening ja, er net meer binnen. Er is geen kroeg meer, er is geen winkel meer. Er is nogal, wel 2 kerkers nog. Maar daar kom ik net zo volle. En er is een dorpshuis. De bakker heeft er net mee opgehouden. Er waren eerst 3 bakkers en nou is geen bakker meer. Er is geen slachter. Er is
Er is Ongelooflijk, hè, hoe die transformatie van dat platteland, hè, net is, alleen in Eensland, maar dat is in Friesland net ja, ook. de Oeralsa. Ja. Ja. En mijn buurman die heeft een landbouwmechanisatie bedrijf en die houdt er ik mee op in december. En dan wordt het echt stil. Want wij zien op de hoeken mijn kerken, mijn café en mijn dat bedrijf en mijn de bakker. En daar niet er, alleen nog die kerkje er nog. Ja, en ik kom er dan op snel eens een keer 40 mensen. En dat is het. En we hebben een secte. Oh ja? Ja, we hebben een secte. Dat is een... die hebben de oude hervormde kerk gekocht. En dat is een... Ja, hoe dat precies zit, weet ik net. Ik ben een heel aardige meester. En ik kijk een paar van op les. Maar ze zijn afscheiden van de gereformeerde kerken. Want dat wie ze net streng genoeg. Dat... toen heb ik maar gestopt. Maar vreeg je wat dan precies de bedoeling weer. Ja, ik kom vanuit de hervormde. Ik vond de Griffmiddel heel streng, maar het kan nog strenger. Het kan nog een soort strenger, ja. En ja. dat anno 2022, hè? Nou ja, dat litten we maar net die kant ook in. Ik kom vanzelf uit Bakhuizen, dat is een katholiek dorp. Dat is weer een hele orensfeer. Bist u katholiek opgegroeid? Ja. Mijn huid wie de directeur van de katholieke school. En mijn mem werken er ik. Als remedial teacher en als gewone juf en zo. Wij zitten in de katholieke enclave. Ja. Wat is de soundtrack van die jeugd? Egel en de muziek. Stiet er muziek op? Waren de platen eruit dus? Ja. Nou ja, zeg, mijn huid wie een fanfareman. Die komt van de Stellingwerden van Steggerda. En die had daar een fanfare opgebracht en ik. En die had in Bakhuizen ik meteen weer de trompet oppakt en spelen bij de fanfare in Bakhuizen. En dat ik hem altijd op die trompet speel. Als ik jongens in bed lag, dan dat vond ik machtig mooi. Dan speelde hij daarop en dat vond ik zo mooi. Maar bij de fanfare, dus eerst de muziekscholen daar en eerst een trompet, toen een bariton, toen een trombone. En wij hingen dus dat korps, maar later hingen we ook nog een egel in de kapel, de snippervangers. Dat wie altijd getoeter bij ons thuis. En mijn broer speelde saxofoon en mijn andere broer die drumde. En ik dus trombone en mijn zusje ging hobo. Dat, ja, doe je altijd wat het was. Ja. Was toen enige van stel die trok in als muzikant? Ja, die horen die ene broer die bouwt Sint-Wurg bergen en sluizen en zo. En die horen we net in Ljouwert en is de grootste Cambuur-fan die er is. En dan heb ik nog een broer die werkt bij een bakker in Balk. Werd ze hele lekkere slagroomtaart maatje. Dus ik ben de enige die muzikant is. Ja. Het verhaal straks van die rol ik in Amsterdam Klezmer Band die intussen 24 jaar besteedt. Dat feestje game vieren. Ja. Ja, ik heb proberen die cv een beetje terug te... Dat is echt ongelooflijk was toen. Ik ben 3 kansjes af jou, ja, dat klopt. Ik kwam alleen op het punt binnen het land best net best intussen of net? Wit-Rusland. Ja, Noord-Korea. Noord-Korea met ik nog, ja. De hele wereld best. Dus misschien maar weer gewoon een fjouwerdelige serie van mij. Maar goed, we doen nog een poging. Misschien kunnen we er een keer heen met camera's. Ja, dat zou ik nog zeggen. Joop en Willem op tour. Dat zou wel mooi wezen. Ja. En toch wil ik in dit een poging wegen om een beetje een beeld van die te schetsen. Maar de kapstok is dat jubileum natuurlijk van Amsterdam Klezmer Band. En daarom zetten we uiteindelijk, dat vind ik wel heel aardig, met een gearwerking met Pieter Wilkens. De geweldige Pieter Wilkens. Dat komt bij die wijs aan, gearwerking. Want ik kan me voorstellen dat de rest van de leden nog net zo vaak van Pieter Wilkens jet. Nou, zeg, ik zal de lange versie vertellen. Amsterdam is een beach, een island. Heeft het misschien wel eens merken dat er zit een soort van ring omheen en nou ja. Ja, want zij vinden zich het centrum van de wereld, maar er zit wel een moor omheen een beetje. Ja, er zit de gutte muur omheen. En dus Amsterdam is nou ja, wat self-centered. En ik kom vanzelf altijd al uit het noorden, uit de regio. En ik heb dan een beetje de stem van de regio. Heb ik daar wat in. Van jongens, dit vinden wij misschien... Dit vind je misschien in Amsterdam normaal, maar wij in de regio hebben wel oren gedacht over. En je moet ik eens luisteren naar wat oren dingen, als alleen nog maar wat er daar gebeurt. Dat ik hier ik haal een beetje die stem aan. En want moest ik bedenken, ik pendel je tussen het dorp en tussen de stad. Ik zit echt tussen 2 verschillende sferen in altijd. Bij u thuis hingen de vlagen op mijn kop. Bij u in de hoeken, daar hingen
echt... Nou ja, ik woorde ik een vlagenfabriek hier. Safvolle hing het er. Ja, Dokkum bloeit helemaal op, ja? Kijk je vertellen. Ja, economisch ja. opzicht. Ja, Dokkum. Ja, de precies. Dokkum vlakker. De vlaggencentraal, ja, dat bedoel ik, ja. Maar dat is echt... En dan kom ik in Amsterdam en daar ben ze alle heel erg... Nou ja, op een andere manier maar dingen bezig. En ik pendel niet heen en weer. En ik jij bij de verhalen. En ik zit er altijd wat tussenin. Dat ik toch... Ik wil een beetje promotie voor de regio doen. En ik koer... er is dus een podcast met alle muziek van het Neder-Saxisch taalgebied. Dat het Henk Scholten, die docht dat is een programmamaker in Grains. En 2 deuntjes, toch? 2 deuntjes voor 1 cent. Ja, Ja, juist. dat heet het. En heel aardig vent ik. En ik wie aan de gang nog maar Gert Senema die in het Westerkwartier jongt. En het Westerkwartier is een hartstikke mooie taal, maar nou ja, die is haast deer, want de jeugd praat het net meer. Dat wij 3 cd's together maken en dat is dan een soort van document van hoe die taal jeert. En zie ik dat contact met Henk en die hier dan ook weer alle adviezen van mysteries naar luisteren. En toen ik uiteindelijk een keer het idee lid werd dan voor het jubileum. Er net voor zorg je dat alles naar Amsterdam komt. Dan liet Amsterdam ik maar eens ergens oors heen komen. Dat toen heb ik een aantal jongens uitzocht. Bert Hadders uit Grains. Pieter vanzelf, dat was mijn eerste keuze. Want nou ja, daar zie ik letterlijk wel. Die loftrompet zie ik nog even stekken hazen. Ging ook wel aan. Doe voor het maar even. Ja. Kist de kwaliteit van Pieter Wilkens net oerschatten. Die man die stiert op eenzame hichten in zijn taalbeheersing, in zijn muzikaliteit, in zijn stem. Ik vind hem geweldig. En ik vind net Gouwie geweldig, ja? Maar Pieter Wilkens. Ik hier in mijn huis voor die opnames van die single en ik wie echt onder indruk. Ik heb de grote Pieter Wilkens nou in de studio. Wat vind je daarvan? Ik ben nog bij hem thuis geweest, ik. Hele aardige vent. Ik wist qua leeftijd. Voor mij zit er hier Hij is- 8 nog een verschil in tussen. Nou, hij is wat ouder dan ik, maar hoe oud het precies is, weet ik net. Nee, ik skat in een hier of 10. Dat kan wezen. Dat kan wezen. Maar ja, ik vind het echt de stem van Friesland, ja. Ik heb er niks onder aan. Ja, dat mij. mag je dat? Ja, nee, Ja? graag zelfs. Ja, ja. Daar is dit programma voor. Ik ben, het woord fan vind ik altijd een beetje... Nou, ik ben fan. Oké, Zet dan maar ben gewoon we niet- bij de fan clear. Ik ben fan en Fan van Pieter Wilkens. op mijn begrafenis kunnen we het paard waarom draaien. Dat is dat vanzelf een cliché, maar dat vind ik... Dat het er zo mooi, het er dat rakken, hoe die sfeer in Friesland is. Doe best muzikaal. Hoe komt dat? Die akkoordenschema's, is de combinatie met je stem, met de melodielijn? Het is taalbeheersing. Ja? Het is pure taalbeheersing. Het is... Leidt dat de regengraad van... Dat is voor mij, ik denk de regen dat hij het talent om het ritme van de taal en het ritme van de muziek komen te geren. Dat alle accenten die in de taal in een zin zitten, dat zit bij hem altijd te plak. En hij gaat gewoon verder als de meeste mensen. Dat is denk ik één ding. Verder heb ik gewoon een gevoel voor melodie. En voor de relatie tussen tekst en melodie. En dan heb ik nog gevoel voor het verhaal. Ik bedoel, nou, ik zou het ze krijgen al paard waarom. Better kist net de jeugd van een jongen in het Wapen in Friesland omschroeven als hij dat dien heeft. En dat, nou ja, het wie net de hoeken weet ik, zie je dat gaat dan ook keert. En dat dienen wij net, die maakt het vanzelf. Maar het komt op hetzelfde deel. Dat ik veel dat echt hoe er dat vertelt. Ja. En wat hier, nou ja, brengen we waarom. Ik hier is Pieter Wilkens al lang in de holle. En toen hebben we nog, zitten we maar in Noord-Holland. Dan hebben we Ferry van de Kift vregen. En ik zeg daar een poster hingen van de Kift, grappig genoeg. Nou, Ferry van de Kift is een fenomeen. Die zet dat ik gewoon een deel. Maar het was de stem van een Belgische zangeres. Dat is Jongster, hier dat, heeft Pieter mij leert. Dat is ik heel mooi. Toen hebben we nog uit Antwerpen een vriend van ons die zongt in het Antwerps Gypsy Ska Orkest. Hij heet Gregor Engelen. Die hebben we vregen, maar ik hier uit die podcast hier ik
jaar van een stuk van Slongs. Slongs die van ons heet. Dat is een rapper in het Antwerps. Maar is net Vlaams is, want Antwerps is wat anders als Vlaams. Dat ik zei in Grij Orkest misschien Slongs die van ons, want die wil ik er graag bij hebben. Nou zei hij, ja die ken ik wel. Hij laken wat. Dat is mijn ex. Kijk. Ja, ik zei, heeft er nog wat contact mee? Ja, dat komt hartstikke goed. Nou, oké, mooi. Dat ik Slongs en Gregor opnam. Heel mooi stuk is dat ik weet. En we hebben nog een zanger uit Ceylon, Laurens Johansen. Die werkt een heel soort met zo'n duo, Dinges en de Boer. Het was dames niet. Gentle en de Boer, ja, daar is hij de gitarist. En dat wie het, geloof ik. Dat het ben alle keer dezelfde backing tracks. We hadden dus in de studio de Sonwerp, want Sonvirus Grutte hit. Hè, dat is dan toch Chantel is er een hit van maken en dat is in Rusland een hit wist en zo. Daar hebben we opnieuw opname en toen heb ik maar die meesten alle keer hun versie van Son opname en de opdracht weer. Doch was hoe het in de lijst. Doch maar was het was. Ga je gang. Ga je gang. Kist het gewoon wel. Even, dat is het verhaal dus van regionale artiesten Amsterdam Klezmer Band. Dus. En wij draaien op het begin van het programma Simmer Twitter trouwens, dat nummer van Pieter Welkes. Gelukkig bij de muziek op stuurde regelmatig te jaren. Prachtig mooi. Dus hij is het leven in een soort bijzin, maar ik wil er toch even muzikaal naar toe. Want hij heet weer Van Varen. Ja. Van Varens oprichten. Ja. Dat weer de toegangsroute naar de muziekdag? Ja. Is het zo simpel eigenlijk? Zo simpel is het. Ik ken het nog jaren in de holle hoe dat weer had hij dan. Had ik in bed lag en hij speelde trompet en ik dacht dat hij de beste trompetist van de wereld weer. Maar zijn prachtige vibrato en dat vond ik fantastisch. Dat ik bij het korps, dat woe ik meteen. En dat lukte ik, dat weet ik net zo moeilijk. Ik heb wel zeggen dat weer een ambitie die ik nog wel verwezenlijken kon. In de fanfare van mijn cousinspelen. En daar ik als lied jonkje tussen de grote mensen en hoe dat dan is om muis aan trombone. Dat wist een liedstukje van het totale, van de klank van die fanfare. Het is een soort van ultieme democratie. De doobist, te gerne, maar heel de horen mensen bist een soort van nieuwe identiteit. En als er dan een koraal speelt, dat is zo mooi. Dat is dat ik altijd in de holle. Dat is een soort van klankbeeld dat ik net van oude kom. Is het eigenlijk die hele muzikantenleven een soort referentiepunt Blur dus? Ja. Dat is het? Dat is het. Mijn nulpunt of een... Dat is mijn nulpunt, het koraal. Letter speel ik in het Fries Fanfare Orkest. Dat weer echt een heel goed orkest vanzelf. Hebben we nog op het Kerkrade de Wereldmuziekconcours heel mooi die en we hebben een mooie concerten die en daar zitten dan 2 trombonisten om mij heen, Oene Christophe eerste trombone en Frits Baum op derde trombone en ik zie er als jonkje tussenin en ik wist net wat ik jaren, wat die jongens op die trombone hebben, dat wie geweldig en dan ik maar dat krutte orkest, maar die fantastische klankvorming van het orkest, dan weer een koraal speel je. Ja, dat weer gewoon geweldig. Hoe kwam ze bij de trombone? Tolone eigenlijk, want dat wie dus net in het eerste instrument. Nee. Ik hier eerst een trompet, want dus had hij een trompet, dat weer makkelijk. Toen koe ik dat qua muziek net zo goed, want toen weer een bariton voor mij. Maar toen weer de plak voor een trombonist in het korps en toen zeiden ze mij nou, dan moest maar trombone spelen. Had dat net gebeurd wie ik misschien geen muzikant wist. Dat is echt... Is er wel voor het gelukkig mee? Of ja, volmachtig. Dan kun je een plakje gaan wollen binnen zo'n korps. Dan denk ik, nou ja, dan maar de trombone. De trombones zijn het mooiste plakje van het korps. Ja, trombones binnen stoere jongens vanzelf. Ja, in de symfonie ook als ik. Dat is het gezelligst. En, kijk, bij een band is de gitarist altijd het mannetje. En dan zijn wij weer de trombone... Had ik gitaar, ik speel een soort gitaar. Ja, daarom. En als ik gitaar speel, dan ben ik echt meteen een gitarist. Dat is ik wel grappig. Trombonisten die ergens en altijd dan een gitarist die altijd aan het pielen is. En als ik een gitaar in de hand heb, dan piel ik hield die terug. En als ik dan weer trombone speel, dan erg ik ben weer aan die gitarist. Dat echt is vaak gezichten dus. Ja, dat is echt vaak gezichten. Maar goed, dus die fanfare.
En toen vanzelf de radio. Radio Caroline ging heel zo rond. En op Wantje Tune, rouwfase van de KRO. En dan de eerste... Nou ja, de Jerders, want het bestiert net meer vanzelf. Jerders, de Doors en weet ik volle. En mijn leraar René Kuiter, die een cassette van Fela Kuti. Nou, dat vond ik geweldig. Maar al die blazers en dat ritme en zo. En toen dacht ik, nou ja, die kant moet ik op. Dus dat liep het altijd van de fanfare oude is. Maar uiteindelijk zit er ik daar weer. Die grote trompetklank zit erin. En Frank Zappa hier ontdekt. En daar zit ik een heel soort toeterwerk in vanzelf. Dat ik dacht, ik moet maar naar het conservatorium. Mijn kind, ik kan muzikant worden. Nou, cool is toen alleen nog maar klassiek studeren. Dat moest dan maar. En dat weer net een verschil groot succes. Want mijn interesses waren wel wat meer in de lichte muziek. Ik had wel aanmaken, ik ken klassiek diploma. En ik heb er ook een heel soort van. Ja? Mijn toon is echt wel klassiek... gebaseerd op klassieke toonontwikkeling. Hoewel ik nou echt een orenklank heb als een klassieke trombonist, maar toch. Dat ik die in Grijns en toen ging een heel soort studenten daar hier naar Hilversum. Want hij kon dus dan klassiek studeren. En toen heb ik die stap ik maken. Nee, ik bedoel, licht jazz kon studeren. Die stap ik maken toen ik bij Bart van Lier jazz studeerde. En dat wie, dat weer heel interessant. Daar heb ik heel zo geleerd. Bart van Lier is de kerst wat, nou ja, die hoeft alleen maar zijn troon onder de moeder te zetten. En dan denk je van, ja, die wil het gewoon. Ja. Gebeurt hier iets. Ja. Ik wil met je waarom naar het koraal. Het koraal, ja. We ben even trosket in het verhaal. Vind ik prachtig. Hoe meer verhaal, hoe mooier ik het vind. Maar ik wil even muziek draaien. En ik kan van die 2 fanfare stukken krijgen eigenlijk. Ja. Mag ik het nemen? Ik draai even een soort van koraal. Een soort van koraal. Omdat het toch het Wuttek vallen is. Ja. Wat is dit voor positie? Nou, ik zal even waarom naar het 24-jarig jubileum. Want ik met vanzelf mijn verhaal... Ja, dat komt... officieel verhaal. Nee, maar dat komt goed. Ja. Het jubileum is op 3 poorten gebouwd. Vrienden hier met een concert in Carré. Afsluiter is dit jaar in Paradiso. En daartussenin zou een theaterprogramma komen. Nou, dat theaterprogramma dat wie eigenlijk dat hier 2 poorten ik. Eerst maar de lokale helden en daarna een programma Oerus Band. De band. En dat heet het 7-koppig monster heet dat programma. Want Alex is een band, een 7-koppig monster is maar. Dat we hebben nou Some Kind of Golem van maken, van die naam. Golem is een Joods monster en Some Kind of Golem, dat is een verwijzing naar Metallica, maar een Some Kind of Monster. Dus dat theaterprogramma komt er aan. Dat is in oktober gaat dat toch het land in. En daar vertel ik dit verhaal hoe die van varen. Hoe het nou komt dat ik daar steen maar in trombone en het verhaal van Huus Heid die dan en dat verhaal zit ik daar krijg zo lang vertellen dat ik het hier nog. En dan daar is een stuk dat ik dat heet Fanfare Euphonia. Dat is een soort van hommage aan Fanfare. Maar ik eindig mijn verhaal maar dat ik altijd weer in de holle dat lood van het koraal. Ja, en dat ik muziek screw voor maar dat in de holle. Dus er is altijd een koraal element in mijn muziek. Nou, en toen dacht ik, dan moet ik maar een keer een koraal schreeuwen. Maar ja, ik ben net zo eigenwijs dat ik denk, dat is een echt koraal. Dus daarom heet het een soort van koraal. Toch nog weer beskieren niet, hè? Ja. Typisch Gasterloos? Of? Nou, er zit wel wat noordelijks in, denk ik. Ja. Net de bot op. Met de bot op borst kloppen. Maar goed, dat is mooi van muziek. Dat verkepert zichzelf op een gegeven moment. Dat hoop je dan, ja. Komt-ie. Soort van koraal. Amsterdam Klezmerband. Mooi, ja. Soort van koraal. Nee, ik neem het gewoon een koraal. Maar je zit een redelijk beskierde muzikant. Je hoort bij zo'n tafel. Joop van der Linden van Amsterdam Klezmerband, maar hij doet nog volle meer. Ben achter in Lutje gast, inderdaad op de grens van Grijnslaan en Friesland. Mij houd ik muziekles, houd ik doen met film en theatermuziek. Ach, het is te vol om op te nemen. Intussen hoe de hele verhaal wil spelen. Maar vooral druk waren met het jubileum van de Amsterdam Klezmerband. Dat klopt. Deze opname, dit komt op een soort van CD-album. Hoe wordt dit? Als wij een theaterprogramma maken, dan komt er dus echt nieuwe muziek. Dat wij 21 nieuwe stukken schrijven. En dat... Maar er wil eigenlijk geen rondte voor een nieuwe plaat. Want wij krijgen een plaat maken. En dan komt er
oh, hier komt weer een plaat uit. Dat we nou wel dit op plaat zetten, want het zou eigenlijk wel jammer zijn als dat net, nou ja, als het net registreert. En dat dit een speciale jubileumuitgave is dat er komt in een soort van blik. Maar mooie grafische dingen erbij. En ik kerst alleen nog maar capeje bij de concerten, bij de theaterconcerten. En het komt ik nog net op Spotify te staan. Uiteindelijk wel? Of, Ik hoop het. ja, ik denk me voor. Ja, ik zal er wel wat druk op zetten, want ja, dat moet uiteindelijk zo. Maar misschien doen we hier pas of zo. Oh ja, als het net op Spotify stiert, dan bestiert het net Sint-Wurg. Dat is wel jammer. Wat vies van dat trouwens, van even ertussen Troy, hè, maar ik vind het altijd wel nieuwsgierig. Ja. Toen bist toen deels old school, Ja. via Heid, fanfare, Ja. Fonia in Greenslaan, jazz, klassiek. Nou ja, dat is het verhaal even heel snel in Gruslijn. Het is internet, het is Spotify, het is streaming. Hoe zorgt u naar dat soort ontwikkelingen? Vind je het leuk, nieuwsgierig, volgt het? Of zit er een soort dubbel gevoel toch nog Het steeds is bij? heel dubbel. Voor mezelf is het onbod is zo groot dat ik eigenlijk niks meer heb. Want ik gewoon te volle. It's too much. It's too much, ja. Vroeger dan hier is de 24 gewoon en dan kon je naar je Minkema in Snits. En dan even En in een plaat. in een plaat en dan kon je uitkiezen. Of 3 singeltjes. Ja, 5 platen een jaar. En dan moet ik deze maar hebben. En dat weer dan vervolgens 2 maanden lang weer dat de plaat. Dat die koers ik van begin tot eind. En dan is alles altijd jaren. Dat vind ik wel lastig. Krijgt het daardoor minder inhoud? Nou ja, van mij, ja, Misschien net de muziek zelf, maar wel de beleving? Ja, het is wel vluchtiger. Ja. En een album, zoals wij dat kennen, dat bestiert ik haast net meer. Nee, wel eens als marketing ding natuurlijk. Ja, hè. ja. Er komt er steeds albums uit. Ja. Maar- Dus dat is in orde ding is dat er is altijd overal de beste muziek die er is. Dat de mensen binnen alle gewend aan de beste muziek die er is, altijd om hen heen. Dat het is voor een gewone sterveling haast net meer te dwan om op te vallen tussen dat geweld van Amerikaanse en Engelse bands en weet ik volle. Het bijzondere van muziek, dat gaat er wat ouder omdat het er altijd is. En dat is eigenlijk jammer, want mensen binnen zijn gewend aan topproductie. Maar het is voor film ik zo, of voor series en zo. Als je de Sopranos zocht, dat is gewoon... Nou, beter dan dat is er haast niet. Nee, is weer een geloos serie. Ja, Weergeloos, ja. ik krijg Better Call Saul, jongen. Ja, dat is ik zo komt niet redelijk in de en buurt. hij krijgt Maar het ben wel de uitzondering. Ja, en hij krijgt dus Orange is the New Black, jongen. Dat is ik zo. En dat is... Dat realiseerde die net, maar het is zo verschrikkelijk goed allemaal. De muziek, de kostuums, het verhaal enzovoort. En dan consumeer je dat. Misschien wel binge-watchen, wist wel. En dan dat wel kleren en dan komt er wel wat oors. Maar staan er net bij stil hoe verschrikkelijk goed het allemaal is. En dat is voor muziek iksa. Dus dat is de kant van de consument. En gelukkig is er nog wat live muziek. Maar dat binnen vaak op 40 mensen en zo. Dat is ook wel jammer. Maar er wordt nog altijd muziek maken. Maar het is heel lastig om dan daarin nog op te vallen als muzikant. Dat vind ik wel... Ik weet dat het altijd al... Ja, ik bedoel, nu stiert ik wel de radio en zo. Die stier ik altijd wel aan. Maar dan wil je toch minder onbod, denk ik. En nou ja, Spotify is ik stuk iets. Hoe kun je het opvallen op Spotify? Dat is voor een gewoon mensen als ik haast net het waan. De jongste muzikanten hier, de nieuwe generatie. Ja. Ja, het klinkt wat... Ja, ik ben natuurlijk ook een oude lul aan het worden. Dus Ja, dat ben we, ja. Nou goed, dan ben ik maar even de oude lul. Maar wat ik werk zo... Jij is net zozeer meer hoe de inhoud van de muziek. Alhoewel die jonge jeugd heel talentvol en goede beheersing van muzikant, van instrumenten vind. Ja. Vind ik heel opvallend. Dat zien hoe dit wel dat ze vooral bezig zijn. Hoe kunnen wij in het algoritme van Spotify te wonen komen? Want dan kom ik in playlistjes te wonen. Van die playlistjes, als dat zeg maar mooi, vermenigvuldigt. Dan krijg ik meer, ik neem dat views, maar dat bent ook draaibeurten. Ja, precies, draaibeurten, ja. Dus ik heb soms wel het gevoel dat ze meer met het algoritme bezig zijn. Nou, er is Dan bij de muziek. Maar nogmaals, het is oude mannenpraat. Maar... Nou, er is ik een andere kant. En weet je, mijn zoon is 24 jaar en die had ik alle vrienden die muzikant binnen. Hij is zelf net echt, het won basgitaar samen, hij speelt het net. Maar die jongens zijn alle op een hele integer en fanatieke manier met muziek bezig. Dat bestiert ik nog wel. Ja? Gewoon muziek om muziek. En ik denk altijd dat er altijd een underground is, waar wij net van weten. En daar gebeuren de leuke dingen.
En dat wie nu stiet, wie dat misschien de kraakpanden en zo. En nou zult het ergens anders gebeuren. Misschien wel op internet in een hoekje, maar Reddit of zo. Wij weten echt interessante muziek. Want dat is de andere kant van het verhaal. Als je op een forum of zo die muziek plaatsen kist, dan kan de hele wereld het jaren meteen. En dus het waar komt. Het is net alleen nog maar drama. Nee, geloof ik niet. Nee. Maar dit wel lastig. Ja. Amsterdam Klezmer Band. Ja. Hoe bist je? What's the story? What's the story? Als Fries, Ja. hele Granger, denk ik dan niet tussen. Ja, ik ben een Granger. Ja. Maar goed, echt een Noorderling. Ik ben Noorderling, Je ja. komt echt in een letterlijk Amsterdamse band te wonen. Ja, nou Jan van Strien, de clarinetist van Amsterdam Klezmer Band, die koer ik van Jan Matamme en van Cos en X, dat die een jazzbandje in Grange. En die zei een Duitsje mij, ik heb nou een leuk bandje gevonden, daar speel ik klarinet in, dat die het Amsterdam Klezmer Band, best maar eens jaren. Dat die hier een cassette van mij. En dat wie correct in die tijd dat wij, dat ik in Lutje gast bezig was met mooi verven en zo, dat ik hier maar één bandje maak, dat wie een bandje van Amsterdam Klezmer Band, op zo'n cassette recorder, dus was zo'n mono ding. En ik vond het echt hartstikke leuk. Dat ik zei tegen Jan, zouden zijn misschien nog een trommonebroeken kennen. Hij zei, nou, daar is het wolhoer. Toen zei ik, nou, dan moeten we dat maar eens proberen. Hij weet nog net vast lid. Hij wie dan een soort van invaller. Wat weer de kern op dat staat? Dat ken op dat staat wie Job Gijs op saxofoon, Jasper de Beer op bas, Gijs Leefveld op trompet en Henk-Jan van Minnen op accordeon. Dus voor jou koppige band? Voor jou koppige band, ja. En het zou nou dan dus 4-koppig. En toen kwam ik nou dan Alek Koppert erbij, de jonger uit Odessa. Maar het wie toen eigenlijk fjouwer. En dat bandje dat ik hier, dat wie eigenlijk de trompetist daarvoor nog. Een jongen uit Oekraïne die zou verschrikkelijk mooi trompet spelen. Maar die het nou in Boston, in Amerika. In ieder geval, ik vond het heel mooi en ik dacht ik met hem maar bij. Dat had hij mij alle muziek jongen, weet ik nog 12, 3 oorcassettes en cd. En toen heb ik alles gewoon geleerd. Ik gewoon 2 maanden alleen nog maar bezig geweest met de muziek van de Klezmer Band in te studeren. En had ik dacht, nou ja, dit liep het me wel een leuk bandje om bij te spelen. En toen zei ik tegen Job, ik wil graag een keer mooi doen. Nou zouden we haast een concert op de Aprilfeest. En dat is een soort van buurtfeest in Amsterdam op het heet het, nou ja, een buurtfeest in Amsterdam, Aprilfeest. Ik kom er wel weer op. De Nieuwmarkt deed dat. En hij zei, kist wel mooi doen, dan moet je een keer repeteren. En dan zeggen we altijd wat giert. En als het goed is, dan kist wel mooi doen. Nou ja, ik naar de repetitie daar en ik kon gewoon alles spelen. Ik ging me suf repeteren daarvoor. Ik dacht, dit moet gewoon. En toen zei hij, nou ja, ik kan niet nee zeggen, want dat ging gewoon. En dat was een heel mooi concert. Wie echt heel drok en zo. En toen heeft ze dus die bezetting uitbreiden van Fjouwen naar Sais. En later is Alek erbij gekomen. En toen is het zo. En die bezetting is alleen nog de accordeonist is. Ik ben nou een oor accordeonist. En verder ben allemaal nog dezelfde mensen als toen. Dat is wel... Dat is wel bijzonder. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. En wat wel grappig is, fanfare, klassiek en jazz. Ja. Dat is een beetje die basis. Ja. En dat komt dan wel in zo'n Klezmer Band naar boeten. Er zit wel wat jazz trouwens in je muziek. Er zit een heel soort jazz in. Van 4 die of niet? Nee. Er zijn alle jazzmensen. Ja, toch wel hè? Ja, Gijs Leefveld. Maar het Maar grappige... het slepende van de Klezmer, dat rekkert hij dus. Dus bijna. Alleen nog bij de Klezmer Band. Ja, hè? Ik ben net een Klezmer fan. Nee, eigenlijk ben ik een Klezmer fan, dan maar alleen nog als de Klezmer Band het speelt. Ja, het is vaak wel een beetje truttige muziek. Laten we dat maar zeggen. Maar ik koer het echt heel makkelijk doen. En ik vreeg me altijd al, hoe komt dat toch? En toen dacht ik later, dat is volgens mij die boerenkapel uit Bogun. Werd ik gewoon door Egelende muziek, Oostenrijk, Tsjechië en nou ja, 2 stations verderop best in Roemenië. Er zit een heel soort vergelijkbaars in hoe die muziek oppakt wordt. Het is wel de uitkomst is heel oors, maar de functie van een trombone liep het er heel prot op. Dat ik snap gewoon wat de trombone dwam met in die Klezmer. En ik denk toch dat toch die Egel en de boerenkapel uit Bogun komt. Toch Ja, nog, hè? Toch nog een compliment. Ja, die roots komen altijd weer rond.
de sangre, tierra sin piedad, me llena de luz tu oscuridad. Ahora soy pluma, violada al viento, falta tu olor, fatal me siento. En la sequía de tu muerte la fecha, fértiles lágrimas dará la cosecha, fruta en la ofrenda, flores alrededor, porque se pinte mi negro de otro color. La cama está vacía, un alma llegará, sembrando mi espera de paz. Tierra somos y tierra será. La cama está vacía, un alma llegará, sembrando mi espera de paz. Tierra somos y tierra será. Tierra somos y tierra será. Piso, de Australia. Australia. Ja. Sterrenvlier. Ja. Ja. Dit has geproduceerd. Vertel even het verhaal hiervan. Dit zijn jongens die komen uit Mexico. Mexico. Mexico-stad. En die ben al fan van Amsterdam Klezmer Band. Er zijn heel soort fans van Amsterdam Classic Band, ja. En dit ben ik fans van u. En ik hier contact met ze en toen we dus het begin van de coronatijd en toen dachten wij misschien zou het leuk was om wat projecties te doen, maar dat soort bands. Maar bands die toch u inspireren binnen. Dat is allemaal net trok je maar dit wel. Dit is dus een stuk van hem, van hun. Los Kamer heette ze. Hij heet Kamer, dat is zijn vannaam. Kamer Ponce heet er. En dit is zijn band. We hebben together dit stuk skreun. Ik heb de blazerssecties die en aan. Hij heeft het tekst skreun. Hij is de bassist, net als jonger. Toen hebben zij dat opgenomen in Mexico. Toen heb ik het afgekeurd. Toen hebben ze het nog een keer opgenomen. En dat weer beter. Toen hebben wij, maar de klassenband de blazers, hebben wij er wat blaaspartijen op blaast. En toen heb ik het bij mij in de studio al mixed. En dat komt haast nu op hun plaat. In Mexico. En ze binnen verschillende gridskop. Ja. En Die combinatie met zo'n band, dat gaat voornamelijk via internet. Neem ik. Dit weer ook internet. Ja, Ja. ja. Ik heb hem wel een keer Sjoen, hij weer bij een concert in Nederland. Want hij had ik wel wat contact hier in Nederland. En ze binnen nou op een grote lange tour door Europa heen. 12 maanden lang spelen ze overal in Europa. Maar dat is dan zo dat ze voor €200 spelen en dat er dan ergens een zijn beddel is. En zo echt zat het in het begin hier. Maar dat is heel leuk als klassementsband, want wij hadden ik die in het begin. Om dan zo'n nieuw opkomend bandje te ondersteunen. Dat vind ik heel erg leuk. Ja, maar je bent natuurlijk de hele verhaal geweest. Hè? Ja, wij hebben een hele wat. Doet dat nog steeds? Nou, net zo volle meer. Ja. Ja, die hebben op tournee, maar dat is voornamelijk Nederland, hè? Nou, Nederland, Duitsland, Frankrijk, Oostenrijk, Hongarije heb ik direct spelen. Behoorlijke lijst nog. Ja, wij hebben dit hier nog weer op Seagate spelen. En wie de zo'n keer, dat is ik wel leuk. Ja, Hongarije dat, hè? Hongarije, ja. Fantastisch festival. Ja, heel mooi festival. Met alle heen en in. Alle band die dit jaar. Volgend jaar moest naar Hongarije dan hier. Heel mooi. Dat gaat gewoon terug. Ja. En we hebben agenten overal in Europa zitten. Maar het vierde buitenland, dat is gewoon lastig, want het kost een heel veel geld. En het is ook net zo makkelijk om daar een structurele toolmogelijkheid op te bouwen. Het is vaak incidenteel. En dan moest het geld meenemen en dan kiest een keer heen. En dan komt het weer om en dan is er wat subsidie van Nederland en zo. Maar dat kiest er maar één keer aan. En dan dat stopt altijd weer. Dat we in Hongkong spelen in een keer en dan nou net weg. Ja, het echoot net nee. Het echoot net nee. En er is eigenlijk vanuit het cultuurbeleid in Nederland is er geen. Daar is maar nazorg dat ze denken van als er dan ben één keer heen gaat, dan moeten we die daarna weer promoten. Maar daarna was er dan weer een orenband promoten die daarheen gaat. Dat het binnen alle incidenten en dat is alles wel jammer. Ja. Hele oren wies om naar muziek te zien. Ja, klopt. Ja, er zijn vanzelf wel de grote bands zoals Within Temptation en zo. Die maatje, dus de stap wel. Maar ja, dat heeft wel een oormarktsegment. Ja.
Als je met Boeteland speelt, trouwens in Nederland, je hebt nog een theatertour, maar, Ja. maar in Boeteland, wat voor zaal stem je dan voornamelijk? Of is het hier op een loft? Of Festivals en clubs. is dat ja, hè? Ja. Ja. Ja, wij zijn echt bekend als feestband. En die kant hebben we vanzelf altijd nog. Maar ik wil eens wat een serieuze kant zien litten. En we weet ik wat oordrollen. En maar Is de Freunde Club intussen? ja, altijd wist. Ja. Ik ben gewoon goed. Nou ja, Freunde. In de coronatijd heb ik ze net zien. Dat hoefde ik net. 2 uur zonder die meesten is ik wel lekker. Nee, de band op zich is wel het plakmiddel, zeg maar. De Ja, lean. het zijn hele goede collega's. Maar het ben ik vrienden. En we hebben... Als je al op tour bent, dan steeds een uren per dag op het podium. En de oren traint wel in de oren, best gewoon te geren. Dat er moet een goede bon zijn, zoals gisteren net vol worden. Nee. En in een busje en zo. En die dingen. Het zijn allemaal wel individuen en karakters, maar de onderlinge dynamiek is prima. Kind een stuk minder. Ja. Als zin was aan tournee, je naar de theater zien, Ja, hartstikke mooi. dan komt Ja. ze thuis en denk ja, lekker. Nou, Nog steeds? ik vind Of- het altijd of is mooi. de Het gang- spelen vind ik mooi, maar die het grutte dik verlicht- altijd weer, dat Ja. hoeft voor mij net altijd. Maar wordt het heel moeilijk om lutjegast te verlitten, met je jongens, maas? Soms wel, ja. Soms dan denk ik, nou oké, dat lekkere studiootje hier en dan kan ik me wel van maken. Ja, en nog even in de tuin omknoeien. En... Nou, een tuinman ben ik net. Nee, als er nog iemand in die buurt mijn tuin van wil, dan kunnen ze zich melden bij mijn... Doe was een muzikantentuin. Ja, ik als een muzikantentuin, ja. Nee, dat is een insectentuin, neem ik het Sint-Wurg. Ja, vrije uitloop. Ja, vrije uitlooptuin. Nee, ja, duidelijk. Oh, prachtig. Ik ken onmogelijk alles met jou bespreken. Onleering nogmaals is de Amsterdam Klezmer Band, die dus ik naar Friesland daar komt, dus ik er ik maar even bij. December door een Franse roen. Ja. En met de rest ging het hele land terug. Je hebt een jubileum is in Paradiso, maar dat is echt op een hele kwarte termijn. is mooi. Maar daar kun je nog in, dus bij deze. Maar de kift en maar moest het je zou voorstellen, de Klesperment en de kift together als een grut orkest. Dat is juist mooi jaren. Oh. En dat wordt echt geweldig. Wij juist te repeteren en de kift, ja. En dan echt nog Meral Polat erbij, dat is een Russisch, een Turkse actrice die ik heel goed zong. En ja, dat is gewoon een uurtje, hè, man. Ja, Ja. kan ik me voorstellen. Het eind van het programma wil ik toch nog even naar die... We kunnen onmogelijk die hele carrière bepraten. Want Ja. al die makers, daar best mee van al die dingen bezig. Ik hier ontdekt dat mij een nieuw album bezig was, wat elektronisch. Maar daar kwam ik voor het verhaal... ja, maar er nog wacht, we kwamen op 3 albums uit. Ja. Dat is 2 minuten. Want Ja, nou ja, ik ben gewoon aan het prutsen geweest maar die elektronica en dan komen de stikken uit. En is dat een nieuwe verhaal voor jou? Omdat je toch wat uit de analoge wereld komt. Nee. Die zijn met de trombone en de gitaar? nee, ik hier als jonkje van 15 al de plaat van Jean-Michel Jarre. Equinox, de onweersplaat, neemde mijn man dat. Klassieker. Ja, en dat vond ik geweldig. Dat toen ik wat geld kreeg van een fonds voor een piano, heb ik daar stiekem een synthesizer voor gekocht. En dat neem ik toen een digitale piano, dat weer toen goed. Dat hier een synthesizer, die heb ik nog. En ja, ze heb ik altijd maar die elektronica aan de gang wist. En toen Pieliden in een hier ik toen in de gaten hoe ik daar stikken van maatje met. Dat toen wie het net meer gewoon een beetje pielen en zo, maar het weer echt composities. En Doe je dat nog steeds bij synthesizer? Of best intussen ik mij, nou ik neem maar even een iMac bezig en soft synths of net? ik heb een hybride setup. Ik heb soft synths, de sequencing doe ik eigenlijk vooral met de computer en de synthesizer ben analoog. En ik heb zelf ook een analoge studio, dat ik ook een analoge tafel in. En Ja, want toen had een elektronische plaat maken, maar eigenlijk helemaal analoog, hè? min of meer. Min of meer, ja. Ja. Hoe vier je dat? Nou, dan moet ik nou de naam Martijn den Duif nemen. Dat is een van de grote krachten achter Kaitopia en de producent van de eerste plaat van Kaitman. En hij speelde in het Kaitman Orkest. En daar heb ik een heel goed contact mee. Ik raak een keer met hem in Kaitopia onder praat, want toen zitten we er maar de Klesperment om een cd op te nemen. En toen wie daar een soort van freak met alle tapes toch de hele kamer heen. En dat ik dacht, even praatje maar die jongen maatje. Nou, dat praatje dat duurde meteen 2 uur en dat wie echt een klik.
Dat toen ik die elektronica al eens een beetje die muziek zou wat kleren hier, heb ik hem gevraagd, hast toch misschien zin om mijn platen, om de producer ervan te worden? Maar zei hij, ja, ik pak al mijn gut in en ik gooi het allemaal in mijn bus, het is een grote bus, en ik kom naar die taal. En dan zullen we eens even bekennen hoe het allemaal lijkt. Dat hij komt echt 2 dagen later in Lutjegast, mooi, fjouwe tape machines, een plaat, echo, weet ik volle wat. En hij zei, lid maar jij die rotzooi vandaag. Nou ja, en toen hebben we daar 8 stikken uitgekozen. En toen hebben we 2 maanden later hadden dat allemaal maar die analoge apparatuur bij mij in de studio hebben dat together gemixt. En dat hij had een soort van beheersing over die sound die echt, ik snap net hoe het er dacht, maar het is magisch echt hier. En toen had ik meteen bepaald dat het op LP moest. Dat we het stier al op de computer, maar daarna gaat het dan naar mijn analoge tafel daar en dan komt het daarna net weer de computer in. Het gaat naar tape en van die tape wordt het dan uiteindelijk een plaat. Maar er komt geen computer meer tussenin. Dat heeft een soort van misschien ja, een garantie dat het analoge karakter bloedt, zeg maar. En het is een 44 toerenplaat. Oh, dat is heel oldschool. Hè? Ja, want hij zei, ja, ooit komt de bas er net goed uit op de laatste stikken van de kant. Ik zei, oké. Hij werkte dus bij die recordindustrie in Haarlem. Maar dan kist ik net volle minuten kwijt dus. Ik had 32 minuten op de plaats. Oh, dat vind ik dan wel knap, hè? Ja. Dat er weer een heel soort stikken die ik net broeken kon. En toen... valt me toch thuis dat je een vinyldien had. Bakkeliet is nog oldschool. Ja, precies. Ja. Nou, dat hoefde gelukkig net. Ja. Het mocht ik geen picture disc worden. Want hij zei dat ik ten koste van de klankkwaliteit... Gaan we niet doen. Dat mocht absoluut niet. Nee. Hij is een echt niet. Hij is een echt niet. Maar hij maakt het ik weer. Het verhaal. Het is weer om te jaren. Het is weer om te jaren. Ja. Maar dat ook, en het ziet vanzelf. Ik heb wel digitaal en het komt ook al op Spotify. Want en dan komt nou het reclameplaatje. Er komt daar een crowdfundingsactie. Die plaat komt uit in januari. En de meesten kunnen dan van tevoren kunnen ze mij ondersteunen, maar die crowdfunding. En dan kun je gewoon voor €20 die plaat kopen of zo. Of voor €200 kunnen we together wat leuks doen. En voor €1000 kunnen we een Duitse zielen bedacht. Inclusief muziek of nou, dat kan altijd nog. Is dat in de cassette denk ik nog mijn? Ja, precies. Ja. Oh, ik heb nog promotiecassettes maken. Dat vind ik ook wel leuk. Maar goed, die plaat komt haast nu. Maar toen weer er nog heel veel repertoire oeren. Toen heb ik Elmar Kuper vregen, want die ken ik van de Tigers van Grunterp. Ja. Die plaat heb ik nog hun opname. En er komt haast weer een nijplaat hoor. En ik vind hem, nou wat ik zei oer Pieter Wilkens hield ik voor Elmar, wat mij betreft, hij had echt zo'n mooie beheersing van het Friesik. En voor hem is die poëzie van hem is de inhoud, het ritme, de melodie, de frasering. Het is allemaal auw. Het is gewoon, geen gedichtjes, maar het is echt. Het klopt. Het binnen klankstructuren, taalstructuren eigenlijk. Ja, dat vind ik heel mooi. Het klopt echt. Ik ga hem vragen, hij heeft zo zin om mij nog een plaat te maken. En dat wordt wel. Dat is de tweede productie die daar nu komt. Die komt gewoon op CD uit. Dat gaat allemaal wat makkelijker. En die mixen binnen ook clear. Maar dan doe ik nog meer hoe. Er komt dus ik nog een derde plaat aan. Maar weet ik gewoon mijn instrumentale muziek. Is er van een van die drie platen al een titel bekend hier tussen? De eerste plaat heet gewoon Joop van der Linden. Ik alle die zijn nou een betocht. Ik dacht ja. Maar toen dacht ik later, dit ben ik. Dat moet het ook gewoon mijn naam hebben. En die gearworking bij Elmar heet Moerdveer. En Moerdveer, dat is een spreekwoord. Ik de moerdveren opstekken. Dat is een soort van verwijzing naar dat spreekwoord. Ik hoor het net, maar Elmar... Nee, ik niet. Nee. Ja, Elmar die heeft dat... Echt dat hele geven orde Fries, dat kent er al weer. En dus dat is dat had er maar te doen dat het net bang wist of misschien toch een beetje bang wist. En dan stekst die veren op en dan kiest toch gewoon... Het is een vogel. Ik ben net zo'n vogelman. Het is een vogel die de moedveren opsteekt. En verder dan moeten we dat Elmar maar vregen. Hij zit bij mij nog op een lesje op Muttenoegin. Dus ja. Dan kunnen we daar mooi rustig aan. Ja. Hij weet ik nog net dat ik dit mijn naam heb, want het is nog net klaar. Maar goed, dat komt ik nog gewoon. Drokte genoeg dus. Drokte genoeg. En ondertussen ik op een paard met de Amsterdam Klezmer Band. Ja. Nogmaals, jubileum, het feest, wordt viert met de Kift.
in Paradiso. Dat is op hele korte termijn wat verderop. En ook in de provincie is het optreden van de Amsterdam Klezmer Band in december in Frencher, in de Koornbeurs. Ik hoop dat je hier vaker komen en ik hoop je mij nog in de Noorderwien studio te treffen. Het dilemma wat ik nou in mijn holo speel, lees ik gewoon knoert bij Dijdel. Want ik ga nog een paar nummers van die te lezen, maar ik heb nog hier een kwijt in deze uitsturing. Ja. Ik bewaar hem voor een volgende, want ik wil deel 2 met die opnemen, maar dat komt door een tijdje wel. Wat maar we nou doen? Maar we Laten we het Fries geworden. Laten we gewoon maar allemaal doen. En dan beelden. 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 Want ja, mijn eigen plaat, als die juist een kleren is, dan kom ik je wel draaien. Hier. Oké jongen, kunnen we zitten. Ja, Dank u wel. ja. Ik vond het hartstikke leuk. Ik. Dit beelden als baddelijke hoenen oer elkaar hinnen toemelen. Dit beelden bilje in stegen. Dit vracht beelden in wollende rokken. Perelje en zwitten. Als inpakte skiën onder simmerzinnen. Greep eerst die Rottweiler. In een steeg knip de naai gooie lobbes. In een stut geen verder. Geen verder, mijn beelden. Geen verder, mijn beelden. Verbaande beelden. Geen verder. Geen verder. Geen verder, mijn verkwallen hoenen in stegen. Geen